voor de hervatting van de traditionele Heringbiet-concerts van André Rieu zien Maastrichts Salonorkest. En André Rieu stuit die neven mij. Het Salonorkest is langzaam maar zeker de bühne op het gewoon. Ja, het is geweldig, André. Wie hebt zich dat geregeld zo, hè? Ja, ik heb een vrouwtje naar boven. Echt waar? Ja. We hebben op de Vriendhof, ik geloof 134 concerten gegeven en er worden maar 2 met regen. Dat is toch een zoekgemiddeld, hè? Hey, maar begin jaren 80 begon toen met die Salonorkest, met optreden, met de Heringbieten-concerts. Ja. Dat wordt eigenlijk een klein beetje tegen wil en dank, toch? Nee, het was het tegendeel. Het LSO wat tegen wil en dank. Oké. Ik zat 1 week in het symfonieorkest en toen zag ik tegen Marjorie: geen van mijn collega's praat over wie zo de muziek is of het is te koud of te warm, wie is de volgende vakantie. Ik wil muziek maken met mijn hart. En toen zag Marjorie, weet je wat stiek dat is? Dat zag nee, dit niet terecht, want we hadden kinderen en een huis. Maar na 10 jaar zag ze: ik verdien dit geld voor dich en dan ga je sticht een droom volgen. En toen heb ik het Strauss-orkest geformeerd. Maar eerst het Salonorkest, hè? Ja? Al die jaren daarvoor, ik maak een sprong, al die jaren daarvoor was het Salonorkest. Ja, we hebben beelden van die eerste jaren, dan kennen de zien wie dat toen eraan toe ging. We zien een jonge André Rieu, het is een paar jaar terug, hè? Ja, ik heb een 3-teilig pak gekocht, daar ben ik met de directeur van de bejaardentehuizen afgegaan in Limburg. Mogen wij hier komen spelen? Ja, wat kosten jullie? 250 gulden voor 5 man. Oh ja, kom maar. En, wacht even, 250 gulden, dus dat is tegenwoordig nog 20 euro de man? Ja, zoiets. Ja. Maar ze mochten overal gaan spelen. En er was één op Malberg, bij meneer Plut, dat weet ik nog niet goed, en die vond het zo chic. Die zei: komen jullie maar iedere maand. En we hadden maar 18 stukken. Oh. Dus weer eens de gekke repeteren en dat repertoire, dat spelen ze nog altijd. Dat speelt dat nieuwe Salonorkest, maar we gaan even toch nog terug naar het Heringbiet, hè? Ja. Heringbiet in eerste instantie hier achter in de mooie zaal van de Bonbonnière. Ja, de Redoute onder. Toen, dat hebben we 2 jaar gedaan, toen dat staangebouw. Want dat was groter, hè? Ja, dat waren 800-900 lui. En toen de laatste jaren in het Mac 2 keer, geloof ik. En het leuke is, er was heel dikwijls ook zoet weer met Heringbieten en dan zag ze van: oh, het zou eigenlijk op de Vriendhof moeten. Ja, dat doen we dus nu. Maar dat duizen met die grote Johan Strauss-orkest, hè? Ja, het grote orkest. Ja. Hey, en die Heringbieten-concerten worden gelijk een succes. Er komen ook omroepen, hè? De voorloper van L1, Omroep Limburg, dicht gaan met. Ik weet ook dat Hans Op de Koel altijd zaliger vertelde. Ja, en toen heb ik tegen André gezegd: misschien moeten we nog echt artiesten erbij vragen en zo. Wie ging dat? Ja, de artiesten, dat was langzaam is dat erbij gegroeid, maar het is heel lang gewoon alleen het is eigenlijk een strijkkwartet, quintet. Ja, met zijn piano, 2 violen, cello, contrabas. Een prachtige klank. En als ze daar die leuke muziek met speelt, ja, dat kan ze dadelijk huren. Ja, we gaan het dadelijk huren. Ik kalde met Tanja Derwal, dat is de celliste. Ik kalde met Frank Steins, dat is de pianist, ook een beetje de orkestleider. En Frank herinnert zich nog wel heel goed wie er de eerste keer het Maastrichts Salonorkest zou spelen. We woonden op het Theresiaplein in Maastricht, neven de Theresiakerk. En onder die kerk was een heel klein zuiltje. En ergens in 84 was ik hem altijd geweest zien, gewoon maar heel klein. Toen trok daar een bandje op, met een viooltje en zo. Dat was André Rieu. En ik vond het zo chic, want hij speelde namelijk precies hetzelfde stuk als wat ik als klein jongetje kan spelen was. Ben ik naar hem toe gegaan, dus ik speelde dat stuk ook zitten. Ik moest goed blijven oefenen. Dat is mijn eerste herinnering aan het Salonorkest. Toen was ik een jaar of 11. En toen ging ik luisteren naar het Maastrichts Salonorkest onder leiding van André Rieu. En ik zat aan het publiek, was flabbergasted bij die mooie jurken en de prachtige muziek en de ontzettend gezellige, leuke, lieve sfeer bijna. Ja, en ik ben nooit meer gaan stoppen met cello spelen, want ik hoopte stiekem toch ooit in het Maastrichts Salonorkest te kunnen spelen. Het meeste verheug ik me denk ik op het metzingen van de Lu. En dat gebeurt dan niet tijdens de vastelavond, wel in de dag erna. Ontzettend mooie muziek, veel sfeer, prachtig weer, nou ja, daar hoeven we niks meer voor te doen. Ja, en dat iedereen met een genot naar huis gaat en dan af van die alcohol.
Dit plan dat eindelijk doorging, dat is echt een dream come true. Niet alleen voor ons, maar ik denk dat de Vlugans Maastricht hebben daarop zitten wachten. Tempeliers Maastricht hebben contact gezocht met André, die er gelukkig voor open stond. We zien heel veel werk verzat, want gisteren was het nog compleet vol met gedruis. Hè. Stond er de beerkroom en alles zijn nog. Maar het is allemaal geluk. Ja, het wordt echt te gek. Tanja Derbaal en Frank Steins, twee leden van het huidige Maastricht Salonorkest, heropgericht in 2015. Hè? Hoe komt dat idee toen vanaf 10 jaar geleden? We geven de Friedhofconcerten en dan zien VIP-arrangementen die worden rondgeleid op Pierre, de kasteel of in de studio of op de Friedhof. En dan krijg je die diner aangeboden en dan speelt het Salonorkest. Dus als ze VIP-bus hebben ze 2 voor de prijs van 1. Ja, absoluut. En wie zijn aan die mensen gekomen? Want het zijn allemaal lui wat in die grote Johan Strauss orkest spelen. Ja, die ken ik goed door de Johan Strauss orkest. En met de moment dacht ik, oh, dat is wel die. En zo is het gegroeid. Ja. De lui moet ik zeggen, die verheugen zich heel erg op. En we spraken al een aantal lui vlak voor het begin van het concert. Maastricht door alle eeuwen heen. Verblieven die altijd genegen. Ja, ik kom voor André Rieu of voor het Salonorkest. Dus hij is gewoon zich. En ja, wat is er nog mooier om een concert mee te maken van het herenbied van wie het vroeger was. En terug naar die traditie, ja, dat is gewoon fantastisch dat dit weer in het leven is geroepen. Alles wat Rieu te bieden heeft, dat verwachten we niet. En het weergaan voor de We zijn grote fans van André Rieu. En we zijn ook nog heel chauvinistisch. Ja, ik heb dat 40 jaar of 30 jaar geleden voor de eerste keer gezien in de Redoute. En toen waren de ineens weg, ik weet niet voor wat. En elk jaar keek ik er naar uit, want ja, het is altijd een traditie in Maastricht geweest. Dus. Nou, we zijn hier op vakantie. Een paar dagen. Een paar dagen. En dus zag ik op internet staan van, dat er een Philharmonisch orkest was van onder andere André Rieu. Dan denk ik, we gaan even kijken. De oude liedjes. Eigenlijk de oude liedjes. Nee, maar dan en Laurent, dus niet zo bang. We gaan dadelijk genieten van, gaat heel speciaal zijn, weet ik heel zeker. Ja, op het plein en de mix van lui die hier speciaal voor gekomen zijn, maar ook toevallige voorbijgangers, vakantiegangers die net in Maastricht horen. Maar het is allemaal niet toevallig ontstaan. Het is een klein beetje ook ontstaan aan het brein van de Tempeliers, Stadsvastelovensvereniging van Maastricht. Bastiaan Klomp, wie is dat gegangen? Want het plannetje is al 2 jaar oud, hè? Ja, kijk, de vastelovend die bestaat uit een eenschakeling van allemaal tradities. En dit is zo'n prachtige traditie, ja, die we voor zo geren terugbrengen. En toen zijn we met elkaar in contact gegaan en gezegd, als we dat nog eens kosten doen, op het Snevrouwenplein, ja, het begin van de lente, hè, dat is de vastelovend toch eigenlijk, ja, en loerden ze me weg. Ja. Dat is helemaal geluk. Ik heb het idee dat er in Maastricht heel veel oude tradities weer terug op komen zijn, van het massale weer terug naar het kleine vastelovend vieren. Ja, herkenbaarheid. Hè? En iedereen heeft zijn eigen tradities en het is schoon om die terug te brengen, want dat maakt de vastelovend compleet. Dus we zijn er heel content met. Bastiaan, die taak is podiumpresentator, dat is het podium, dus maak die tijd aan. Je mag gewoon zo beginnen, dankjewel. Dankjewel. Ik moet zeggen, de gemeente Maastricht heeft echt enorm veel. En dat komt door hem, door 73 door de burgemeester. Dat is tijd. Zwaai eens even. Zwaai eens even, ja, natuurlijk de burgemeester en het publiek. Heel positief bezig en dat is het resultaat. Maar dat gaat ik in de gaten houden, want toen mocht ze niet op het podium, hè? Nee, dat was de voorwaarde. Jij gaat niet op de bühne. Hey, André, nog heel even terugkijken, hè? Maar wat ze toen met het Maastricht Salonorkest hebben gedaan, is eigenlijk ook het grondvest voor wat ze nu nog met het grote Johan Strauss orkest. En zelfs het repertoire is einde bij een vergedeeld hetzelfde. Weet je wat het is? Ik probeerde van het begin af aan contact te maken met het publiek. En dat is wat Marjorie altijd zegt. Het is hetzelfde, nog altijd. Precies hetzelfde. Als ik op het begin geloof ik, kijk het al. Maar dat is de eeuwigheidswaarde van de muziek. Ja, absoluut. Ja, het is heerlijke muziek. En als je zorgt dat het publiek erbij betrokken raakt, dan kan het niet meer kapot. Hey, ik zie het orkest al buigen. Gaan we beginnen, denk je? We gaan beginnen. Maar wat is 10 taak vandaag? Luisteren. Echt waar? En genieten. En geniet ervan. Ik blijf hier staan. Ik ga ook genieten. We zijn live op het Onze Lieve Vrouwenplein in Maastricht. Op de bühne zitten ze, dus ik denk dat ze zo gaan beginnen. Geniet met die honderdduizenden mensen die hier op het plein zijn. Met mij, van het enige echte Maastrichts Salonorkest en het Heringbieten-concert. Onder auspiciën van André Rieu.
Dames en heren, welkom op het zonovergoten Slevrouwenplein. En nog aan de lui toes die afgestumpt hebben op LN op het nu al legendarische Heringbieten concert met de Maastrichts Salonorkest. Op voorhand wil ik allen een groet en dank uitspreken aan de ondernemers van het Slevrouwenplein en de gemeente voor dit mogelijk te maken. Maar bovenal een groete merci aan André en Marjorie Rieu die vandaag dit concert aan u aanbieden. Mijn naam is Bastiaan Klomp en als president van de Maastrichter Stadsvastelavondsvereniging ben ik groet dat we hij vandaag weer mogen staan. Toen ik een klein gemeente was, zat ik bij de redoute op het randje van de bühne te luisteren naar het Heringbieten-concert. Voor ons gezin was de vastelavond pas compleet als we de Asserle Gonzig de muziek van het Maastrichts Salonorkest hadden gehoord. En volgens mij gaan we dat nu vandaag weer nieuw leven inblazen. Ik heb maar één vraag aan u. Heb je zin erin? Dat was meteen overtuigend. Merci. Maestro. Introduceer ik u aan dit Maastrichts Salonorkest. Met op eerste viool Gosha Lwobada uit Polen. En op de tweede viool Justina Skonas uit Litouwen. En natuurlijk een bekend gezicht. Tanja Derwal op cello, uit Sint-Pieter. En op de contrabas, Camila Lange Cipollini uit Argentina. En daar zit er dan, achter zijn piano, de voormalige stadscomponist Uzze Bijaardeer en de dreiger van de Tempeliersorde van de Pegasus, Frank Steins uit Maastricht. En samen met André Rieu maakt dit tot het nieuwe Maastrichts Salonorkest. Amuseer u!
niet hierheen, maar niet de vriendinnen. En een picknick bedankt, en mijn hartje te winnen. Ik denk dat de rest maar bespaart. Alleen veel de lucht, ik was zeker niks meer. Nou, ik hield van de gang, en toen wordt ze een dier. Ging hun kapot, wist ik wat er bezielde. Ze gesprong niet toen dat, ja. Ben ik kies wat je weet, en kies de koppen, en in de fiets wordt geklopt. Dus toen moest ik gelopen, en fles wien in mijn hand. Het waar ik geen kon kopen, hou op haar een kotje. Ze dronk niet af, ze wilde terugbieken, laat haar liegen doen. Dat was tactieken, ik moest haar op weg, anders zou ik bespreken, wat we niet doen en klaar. Ik weet het nog goed. Zullen mij leren kennen, ze nog niet hierheen, maar niet te vriendinnen. En een picknick bedacht, een meidje te winnen. Ik denk dat de rest maar bespaart. Dames en heren, nog een keer. Ik weet het nog goed. Ze nog niet hierheen, en een picknick bedacht. Tot de rest maar springen. Ik weet het nog goed. Ze mij leren kennen. Ze nog niet hierheen, maar niet te vriendinnen. En een picknick bedacht. Ik tot de rest maar bespaar. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Merci. Dankjewel. Heb je een servet erbij of niet? Ja? Dan gaan we over. Wat voor salade en smaak, raté, chatoure die aan, les yeux maar dan kom ik naar. Kijk mich niet aan, ik word van dich, is lieve stop. Ich werde beseffen, dat ich hab, dann komm ich mehr raus. Sind wir klar für? Mit alle Winter, ihr vergesst die nächste Winter, alle 3 Minuten kommen, ich komm mehr raus. En frikandellen komen, maar ik doe die vriend zo slow. Ik heb het druk en nu weer stop, ik kom niet meer raus. De boer zat zich bewegen, ook dan moet je komen liggen. Domme de boeken, ik niet zo, ik kom niet meer raus. De kleider die niet passen, dat zal ik zeker niet verrassen. Toch met is tot aan de mond, ik kom niet meer raus. Dan kom ik, maar je hoort. La vie draait door, we weten met z'n allen hoe dan kom ik, maar je hoort. Ik ben het kleine, toch weer vergeten. Maastricht, voor ons springen. Krempeling van Forza, alleen de zwart, maar die gaat net. Chatour en Vipar, ik zuiver stond, maar ik kom niet meer rond. Ik kijk me geen aan, ieder van dich is lieve stond. Ik wil in de cijfer dat ik hou, ik kom niet meer aan. Met de bal de vierte, ik wil van gisteren niks te weten. Altijd weer de route komt, ik kom niet meer aan. Het frikandellen komen, maar niet goed, die fiets als slowe. Ik in de druk, neem niet meer zo, ik kom niet meer aan. De roers als geen beweging.
waarom ik eeuwig van die is liefde stond. Ik wil mezelf dat ik gewoon, hij kom niet meer op. Een beter oude vriend en ik kom gisteren niks te weten. Altijd beter niet te komen, hij kom niet meer op. Als ik kan blijven komen, maar ik doe die vriend als nou ik niet heb meer niet meer stond. Hij kom niet meer op. Dan kom ik meer op. Dankjewel!
Wat een fiest wordt het hier in Maastricht, het Maastrichtse Salonorkest. Terug op het Friedhof met de Herengbietenconcerten 2024. Ik denk het begin van een nu lang traditie om de vastelovend echt af te sluiten op Aschoten. Dankjewel voor het kijken. We genieten nog even puur van het enige echte Maastrichtse Salonorkest.